Breda Nu. Je weet het meteen. Zes Bredase turnsters van Breda Gym hebben een medaille gewonnen op het NK turnen. Zij werden gehuldigd bij hun turnhal in de Haagse Beemden. Ik heb meegedaan aan het NK op de Meerkamp en op Balk. En op Balk ben ik Nederlands kampioen geworden. Maar heb je dan die ook een beetje niet angst of zo dat er iets misgaat of dat je valt tijdens zo'n evenement? Ja, je hebt altijd gezonde spanning. Vooral op een balk, die is 10 centimeter breed. Daar kan je heel makkelijk van afvallen. Maar ik doe deze oefening nu al best wel lang. Dus ik ben over het algemeen best stabiel. Maar het kan natuurlijk altijd misgaan. Ja, en wat is nou het leukste aan turnen? Of wat maakt het nou zo leuk? Elke keer de nieuwe dingetjes leren. Elke keer een soort van je angsten of gewoon overwinningen. Dat je dan weer een nieuw element hebt gemaakt. Dat is eigenlijk wel het leukst. Ook jij hebt meegedaan aan het NK, toch? Ja, Meerkamp en toen zijn finale brug. En hoe is dat gegaan? Wel goed. En bij brug ben ik tweede geworden. Dat is toch een vrij goede prestatie, toch? Ja. En wat is nou het moeilijkste aan een brug? Het is best wel zwaar. Maar... Zwaar in de zin van? Conditioneel en ja, je hebt wel veel kracht nodig, anders dan hou ik niet vol. En hoe lang heb je nou op getraind om op het NK te kunnen turnen? Nou, het hele jaar zijn we er, ja, er zijn allemaal kwalificatiemomenten om dan voor de volgende ronde en dan aan het eind van het seizoen is het NK. En ja, gewoon eigenlijk het hele jaar door gewoon er naartoe trainen. Op balk was ik tweede en op vloer was ik derde. Ja, prima prestatie toch? Hey, was je wel een beetje blij met die tweede en met die derde plek? Of had je hoger gehoopt? Oh nee, ik was heel blij. Je hebt net de medaillewinnaars mogen huldigen. Als je die meisjes ziet, want een aantal zijn er wat groter, maar sommige zijn echt pas een jaar of 8 tot 19. Ja, dat is natuurlijk fantastisch om te zien dat die op een NK zo'n prestatie neer kunnen zetten. En voor de stad Breda is het natuurlijk hartstikke mooi, hè, want we gaan voor die topsport, we gaan voor die breedtesport. En het een kan niet zonder het ander. Hè. Zij komen natuurlijk uit die breedtesport, hebben daar ongelooflijk hun best voor gedaan. En zijn inmiddels doorgegroeid naar nationale toppers. Ja, en als stad als Breda, dan kan je niet anders zijn dan ongelooflijk trots op die meiden. En hoe lenig bent u zelf eigenlijk? Ja, je hebt makkelijke vragen en moeilijke vragen, maar deze valt in de categorie makkelijke vragen. Niet zo lenig, zeg maar. Dus als je mij uit gaat dagen om of op de vloer of op de balk of in de ringen zeg maar, iets te gaan doen, dan ga ik echt passen, zeg maar. Dan ben ik echt wethoudersport. Breda, we laten je horen! Hoppa! Ik ben beter. Hartstikke goed. Breda Nu. Je weet het meteen.